True. Anyways, ons is laat voor brunch. Brunch met die boys. Yep. We moeten strategize. Ons moet nou, die girls het maar zo 4 months to go for the wedding. We moeten ons ook iets doen. Wat zei je dat zien? Nou Danny. We moeten ons in die kar wachten. Dat is die eerste dat is. Het is elke outing als we uitgaan. Iemand is altijd laat. Gewoonlijk als het die ook. Nou, maar ik is op tijd. Voorste volk is op tijd. Vandaag ja. Niet rare vandaag. Dit is pauze om een breakfast te wezen. Dat is een brunch. Oh yes. No yes. Drinken en draaien nog nooit samen gegaan. Dat is heel laat met die stress nu. We hebben lang gewacht toen besluiten we gaan dikken. Hij zei, Rito, kan jullie niet terugvallen, want jullie zitten zo. Ja, mensen wel complain. Hij zei, samen zo. Ja, van mij, man. Hoi. Ga maar die goal weer in. Huh? Ga maar dan die goal weer in. Ik krijg gewoon lekker view van die blik, jongen. Juiste. Ja, man. Zie je, blik. God damn. Het is een gevaar niet openbaar. Ah, maar vooruit. Blik is door. Blik is door. Ik smaak voor mij maar die deel was wit golfjes. Nee, ga rijken, rijken. Nou, moet je nog heen komen. Moet ik? Kijk. Kan ik op, maar wat? Wat is hij sound? Nee, kijk hier. Hij kan. Ga naar, doe maar rijken. Moet ik hij kan aanklim? Dat is eruit man, mijn kar. Kijk even, mijn kar kan ze ook net bij die driver seat aanklimmen, zo is eruit. Oh, moet ze van binnen opmaken. Nee, ga maar, hij eet het jong. God damn. Is alright man. Is alright. Right, eat hem gaan, hoe zijn? Klak, kom eens na. Dat is dat. Je kan het. Dat is dat. Ze draaien Danny zijn kar en is Danny waar het draait niet. Dat is die nigga. Yes, brother. Bro, ze maakt bijrol samen in de rugby please. Ja, loop mensen door die pad. Hier had hij, maar wat hij hier staan, ze een andere. Ja, ja. Hier gaan jullie op. Ja, als jouw schuld, dat is jouw schuld. Ja. Laat ons elkaar met die kar. Oh, die speaker is geen zin. Wat is hier? Ik ben eens. Wat? Nee, die gooi die allemaal op je heen. Laat breek ik de speaker. Uncle Nick, Big Nick, Ik rijd er achter hoor. de OG. Hier bij heel plukkie. Ah, wie kan die box hoe ik Ik vind die denk ik elkaar management. Ja. Wat? Management. Kijk hier, elkaar aan het op een box. Dat is een computerbox. Zo, de big boys. Computer. Mijn pa zit nog in de rij, die is er lekker niet. Ik zei, oh boy, met een kakpraat. Van die big boys. Net zo, de big boys. Ik zei, ja, big boy. Dat is een oh boy. Zo ja, 3 uur later was het nou nog bij Danny's huis. Hij is al. Ik weet dat we niet gaan meer los naar die, dat is fijn. Ik heb het accept. 3 hours later. 3 hours later. 3 hours later. Voor enige gal wat kijk. Kijk hier. We vandaag willen iets zien. Het gaat niet hoe diep je pool is. Het gaat niet hoe goed je kan zwemmen. Het gaat niet eens hoe je zwemmen. Zo zijn nog een lifeguard. Zie je niet zwemmen? Lijkt mij zwemmen vlak water. Kijk, Dit is een girlfriend bij jou om te vragen waar ze zijn. We gaan staan. En onze nou is op pad naar ons Kijk breakfast. je maar. En zal van Als jullie komen, ja. Kijk hier. Als jullie komen. Als jullie komen, ja, breng we mee met iemand samen, ja. Nee, dat kan niet komen. Dat is zo'n party niet. Ik heb een Perry lang laten zien. Ik zie hem zijn mensen haar van ik. Mijn girlfriend ga jij verstaan niet. Jij brengt ze mij, mama, hier van mij, man. Sorry no. For no reason. Ja. Kijk hier. Van ons maakt lang. Waar? Top, zie. Ik don't apologize. Als het is fijn. Dat is ook om je kies. Neem eens te Dat is gewoon single ass. Stay op mijn night.
Finally, 3 hours later. Was er nog een sukkel om te orderen, een pizza van alles zit bacon op. Omdat daar is bij. Maar je kan er bieden. Oh no. Wat maakt als daar la... Zie je? Hier kom maar met. Dis wat kennen nie kabel skote wat klap jy ry light jy druk op die ding koppel 'n lighter van hier sien jy met sien ek van die pad af 'n kind van die wind ek was al binne in mekaar en dankie my vader ek het verdring in my sin ek weet hoe voel ek word dale ek het die skare ek het geding aan my kind almal my tannies se kinders is slim ek het myself in die vullis gevind ek het stampoela gevat saam met ouens gesak saam met kampies en broers gebind Tequila make your hairline go back. Tequila make your Ja, dat don't lie. Hij is zo te zien. Nog onder mijn nalet. Zij kan maar flex, dan zeker nu trap in mijn plek en dan trekken zo kaal uit. Shout out to Manzi, I feel like Zafari. Ik heb verteerd wordt. Is hij bal? Top G, ze zijn niet top G. Ze zijn niet top G, man. Maandag moet ik. Hoe raak ik al vast in die slaap? Net hoe ik stip in die game en die rippen zo koppen ik trap het, ik hoor hoe het kraak. Hoe kan ik voor en toe gaan als ik aan mekaar basically terug gaan en check op die past? Wat ik beter kan doen voor mezelf, kan aan die bouw neer die dollar wil blaas. Basically hit ik like allemaal zijn baas. Voet op die pedal, jouw kar is gepaakt. 2015 ik like koppen met ouwens, het zijn zeker week like ik blij op die straat. Laat dit hoe stip ik in die rippers like moeg. Ik kan aan zien dat ze piano slaap. Ons gee jou pak voor jou tong wat zo klap. Stik me niet mis voor die goed wat ik praat. Als ik gaat praten door een fietsen, moet nie nog praten. Hoe kom je toe laat praat? Hij was voor ogen toe pits ik een gram bij die ei en toe roek ik met sas in die kaas. Ik is al lang al die don in die kaap. Je weet hoe voel het om honger te slaap. Je weet hoe voel het om basically focus. Die breakfast is nou different locations. Ja, nee. Voel het met focus op poten, toe breng ik een wave en toe top ik iets zaad. Ik weet hoe voel ik like zet me gelos in met iemand anders die zijn baby's gaat maken. Allemaal die dogs me op buiten gaat blaf. Ik is alleen like die kat op die baan. Sinds ik die week net mijn dollar te maken. Basically moeg van ik honger gaat slaap. Tijd het afvoon ik versleep hoe in cellen tijd vrij mijn broer moet ik lijnen kom maak. Tijd het mijn magie druk is een zee met mijn kind. Alles gaat bitter raak. Gang, gang, gang. Ah? Gang! Hier is hij. My thing is this. You coming from this way. I'm coming from this way. Maar wat ze week tegen zo. Te veel karren over. Hé, mensen maar even. Hij mag niet te veel maar even. Ja, wat is die? Aan mijn kant. Hij wil als mijn kar komen. Als alles nou ziek op een andere plek gaan. Als we met jouw kar gekomen. Ja, dan kan jullie niet zien. Zien wij. Oh, dat is niks zeggen. Dat is niks zien. Weet het toe, wat zei je? Weet het toe. Ja, want het is mijn kar, mijn petrol. Dat is mijn kar, mijn petrol. Democracy. Zoals ze avond je reeds op een dag. Ik wil dit peper ook. Hij is. Zijn we niet kans afwacht, ja. Maar kijk naar me, hier was zin. Hoe lang is er zin? Cedric zijn mensen. Kom, klein Cedric. Was was bij een meeting man, die trouw was een meeting nou. Hij was met je Hani. Technisch gesproken, zijn niet meer in die weet ik niet. Zijn maar niet nou gas. Ons apa bossa, niet zo nee kaya. En dan komen nou na die naartoe. De rode lag daar al aan. Was nog steeds niet. Jebo. Ik ken Perry is al single at this point. Moet ik je phone naast het komen? He never knew his dada. Mama never kissed him. Ik ga naar mijn boys toe mee. Something on his lip. Brother, hoe vast?
Hoe vast ben je? Wat was in een sectie like wij kennen? Nou hoor je daar? Wat is er nou? Laat die maar die kolen aan het eten nemen. Ja, ik denk disrespect van mij. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaikum. Hij weet niet eens wat hij zei niet. Doe zots. What's going on? We gaan op elkaar. Hij nu één ding wat die film van hij is klaar in dag, boeks. Hij wil nog video's maken. Was nou eens op Parijs toe. Breakfast. En dat is gewoon dat ik single. Maar waar? Elise dik voor. Kijk, je ziet de video wat ze gaan maken en dan hoe ze elkaar besprayen. Hij ook. Maar ik kijk bij hij ook. Hij video wat ze gaan maken op TikTok, dus zien ze like hem. Jij, zien ze. This is you. This is the guy she tells you not to worry about. Oh, yeah. The guy you have to worry about. Yeah. But yeah, that's alright man. I'm a friend. Ja, anyway. Ik heb toen bij deze gekomen. Ik is nog op pad naar Tiffany toe. Als ik nog steeds in een relationship is after this, dan het jullie prijs geweek. But anyway, like, comment, subscribe en zo on. Ja, ik is meer single because Peri heeft mij gesave. Peri, los hier voor die. Guys. Invest in die ding. Nice, nou, je moet niet massage gaan. Anyway, ik heb hem gezegd, stiek uit van foto van die kwaad van mij. Toen breng je ze gauw, zo. Anyway, ik is nou nog in een relationship. Like, comment, subscribe en zo aan.